Vandaag zijn we hier op de certificatieoefening van het detachement FLF of Forward Land Forces, die dat binnenkort zich klaarmaken voor naar Roemenië te gaan. Dus een zeer grote oefening ook wel. En het is de allereerste keer dat we opnieuw een conventionele oorlogsvoering gaan uitvoeren. Dus waar we vroeger voorgaande jaren ons vooral focusten op Afghanistan, Mali, dus denkende aan IED's, terroristen en zo verder. Het voordeel van conventionele oorlogsvoering is dat we gaan terug naar de basics. Dus vooral hebben we gemerkt voor de steuneenheden dat het wel een enorme mindswitch is richting van terug opnieuw conventionele oorlogsvoering. Een vijand die het overwicht kan hebben van ons. Een realistisch scenario is dus tijd winnen, zodat de internationale toekomstmacht voldoende tijd heeft gewonnen om in het tegenoffensief te gaan en de grenzen van in dit geval nu Roemenië terug te kunnen herstellen. Het is een oefening met zeer veel spelers, gaande van artillerie, genie, SIS, logistiek, zelf een peloton Luxemburgers. Dus ook enkel maar dankzij de samenwerking van al die eenheden dat we deze toch wel mooie oefening hebben kunnen in elkaar steken.